U kijkt naar Z2D. Het was een hele happening in New York deze week. Er werd een flagship store geopend met daarin grote ruimtes met prachtig blinkende laptops, smartphones en andere devices. Voor de deur lange rijen klanten die vaak al uren staan te wachten om maar te mogen kopen in de winkel. En dan dolgelukkig die winkel weer verlaten met de laatste aanwinst. Dan denk je, Ilke Hilterman, dat was vast een nieuwe Apple-winkel, maar dat is het niet. Nee, het was er wel vlakbij, midden in New York. Om de hoek bij een Apple Store was dit de opening van de eerste Microsoft Flag Store. Maar wel met Apple-taferelen dus. Ja, je zag het, hè. Het zag er redelijk hetzelfde uit als al die openingen van die Apple Stores die we de afgelopen jaren gezien hebben. Naar verluid moest Microsoft wel wat cadeautjes uitdelen aan die mensen in de rij om daar te gaan staan. Maar ze stonden er wel. Ja. Probeert Microsoft natuurlijk gewoon Apple na te doen hier. Ja, daar zijn ze al een tijdje mee bezig. Van oudsher is Microsoft natuurlijk vooral goed in software en Apple vooral goed in hardware-producten. Nou ja, dan kennen we bijvoorbeeld de MP3-speler van Apple is de iPod. En waar kwam Microsoft mee? Met de Microsoft Zoom. Kennen we misschien nog wel. Ja. We hebben natuurlijk de iPhone. Die was de enige, denk ik. Een van de weinigen die het gekocht heeft. Ja, heb je echt gebruikt ook? Ik heb ook gebruikt, ja. Het was echt ook van, wat een rampzalige producten. Heerlijk. Ja. Nou ja, dan hebben we natuurlijk de iPhone. En daar staat tegenover de Lumia-telefoon. Samen met Nokia is dat de samenwerking. We hebben natuurlijk de MacBook. En daar staat dan tegenover de Surface-tablet van Microsoft. Dus dat zijn drie producten van Microsoft waarmee ze Apple proberen te imiteren. In sommige reclames vallen ze Apple ook echt specifiek aan. Bijvoorbeeld de reclame voor tablets. Zie hier, dit is het geweldige product van Apple. En dit is het product, van Microsoft. Dit is de goede van Microsoft. En die zetten ze dan tegenover de Apple die dit allemaal niet kan. Ja. Dus op die manier proberen ze wel echt Apple specifiek aan te vallen. Maar het lukt niet, lijkt mij, toch? Nee, ja, ze mogen de fetus van Apple nog niet strikken, hoor. Want weliswaar verkoopt Microsoft ook een hoop producten. Verdienen ze er ook geld mee. Maar als je tegenover elkaar zet. Laat even zien, bijvoorbeeld als het gaat om laptops. Dan zie je dat Apple de afgelopen kwartaal is dit. Voor 6,89 miljard dollar aan laptops verkocht. Ja, Microsoft. Maar dit is alleen maar Microsoft. En als je kijkt naar alle partners van Microsoft, dan hebben ze er veel meer verkocht. Ja, oké. Maar dit gaat even specifiek om de producten zelf. Maar je moet dat een beetje. En dan zie je dus wel een enorm verschil. Ook bij de smartphones nog eventjes. Ja, Apple, het zijn ongelofelijke getallen. Gaat om één kwartaal voor 32,2 miljard dollar aan smartphones verkocht. En Microsoft zet er dan 1,1 miljard dollar. Ja, het is niks tegenover. Wat doet Apple nou zoveel beter dan Microsoft? Is het puur design en marketing? Of maken ze er ook gewoon slimmer. Ik ken heel weinig Microsoft-fans. Ik ken heel veel Apple-fans. Ja, ik heb nog nooit iemand op zijn Twitter zo'n Microsoft-tekentje zien hebben. Terwijl veel mensen hebben zo'n Apple-teken. Dus de Apple-fans zijn. Zelfs stickers achter op de auto. Sorry, toen we hier 10 jaar geleden zaten, dan was dus in 2005, was Microsoft ruler of the world. Iedereen gebruikte Microsoft. Iedereen had het over het boosaardige Microsoft, dat zoveel macht had, wat alles deed, wat we moesten kopen. Ze hadden 25% marktaandeel qua phones. En eigenlijk hadden we toen over de donkere wereld en we waren bang voor dominantie van Microsoft. Toen kwam in 2007 de iPhone. En dat was voor het eerst hadden ze een telefoon die echt lekker makkelijk te bedienen was. Ja. En de liefde die straalde vanaf. Duurde nog wel 3 jaar voordat ze tot ze echt serieuze aantallen deden. Maar ze hebben een product gemaakt wat gewoon qua touch heerlijk werkt. Terwijl Microsoft bleef in de muis hangen. Die had eigenlijk gewoon met een pennetje moest je gewoon ontzettend zitten klooien. Dat was hopeloos. Maar maken ze dan dus betere producten, Vincent? Is dat het dan? Wat Apple onderscheidt van Microsoft? Apple stopt die design in het product. En dat begint Microsoft, die probeert dat nu te doen. Dat deden ze nooit. Het waren altijd de meest lelijke apparaten aller tijden bij Microsoft. Ook de software was afgrijzelijk om te zien, maar werkte wel. Hier wordt ook gewoon dit programma met Microsoft Word en Excel wordt hier gewoon nog steeds gebruikt om dat te maken. En design hebben ze dus nu langzamerhand toegevoegd. En wat Apple heeft gedaan, want het gaat niet over de dominantie op het gebied van laptops. Het gaat gewoon over deze telefoon. Dat is werkelijk het succes van Apple geweest. En daar hebben ze BlackBerry mee afgemaakt, Microsoft mee afgemaakt en Nokia mee afgemaakt. Is er nou sprake van paniek dat ze dit gaan doen? Allerminst. Want Microsoft is van oudsher goed in die software. Het gaat om licenties natuurlijk. Microsoft Office bijvoorbeeld. Ja. Nou, dat is nog steeds gewoon hun core business. Daar verdienen ze het meeste geld mee. En dat loopt gewoon hartstikke goed. Die hardware, dit soort producten, dat is echt allemaal extra. Wat wel gek daarmee is dat ze concurreren, daar zei je net al iets over, met hun eigen klanten, zoals Dell en HP. Maar ook HP en Dell zijn natuurlijk grote klanten van Microsoft. En daar concurreren ze nu mee door zelf met computers te komen. Maar toch is dat heel logisch. Vindt in ieder geval de topman van Microsoft. Die zei het laatst in een interview met de tech-site Verge. When we first started to where we are now, I feel that we think by Microsoft participating in creating these categories, pushing the envelope, we really grow
the entire ecosystem. Ja, en deze man die is echt bezig om Microsoft om te draaien. Hij is echt een productenman. Hij zegt ook, alle de wereld wordt mobiel en de wereld zit in de cloud. En al dat oude Windows-gedoe, daar moeten we van af. Hij is echt bezig om Microsoft compleet een andere kant uit te gaan. Hij heeft gevoel voor stijl. Hij, heeft gewoon, hij zag er veel meer uit als Steve Jobs. Ja, als je dat zag. Dat was die bomber. De Apple-man, zeg maar, Steve Cook, zeg maar. Dus hij is echt bezig om alles nu te samenvoegen in een hele nieuwe push. En daar hoort dit bij. Nou, we gaan dat volgen. Dankjewel.